President Chandrika Prasad Santokhi heeft premier Mark Rutte schriftelijk gefeliciteerd met diens beëdiging tot minister-president in het nieuwe Nederlandse kabinet. Het staatshoofd wenst premier Rutte en zijn kabinet veel succes toe. Rutte heeft een team kunnen samenstellen waarvan voor het eerst in de Nederlandse politieke geschiedenis de helft van de ministers vrouw is. Santokhi spreekt de wens uit dat de banden met Suriname worden verstevigd en dat de vriendschappelijke relatie wordt bestendigd. Ik vertrouw op de steun van Nederland bij de wederopbouw van Suriname, waarvoor we in 2022 flinke stappen gaan zetten, gaf ons staatshoofd aan. President Santokhi kijkt uit naar het bezoek van premier Rutte aan Suriname voor nader overleg. De spraakmakende rechtszaak tegen de verdachten die journalist Jason Pinas in december 2020 hebben mishandeld, is vandaag in behandeling genomen bij kantonrechter Duncan Nanhu. Na afloop van de behandeling spraken Pinas en zijn advocaat, Georgette Leter, journalisten toe. De zaak is goed verlopen. De rechter heeft dus mijn cliënt, meneer Pinas, als getuige gehoord. Meneer Pinas heeft aangegeven hoe het proces is geweest, wat er allemaal heeft plaatsgevonden. En dat is zeer uitgebreid gebeurd. Hij is verhoord door de rechter, door de officier van justitie. En ook de advocaat van de verdachte, die hebben vragen mogen stellen. En dat is allemaal goed gegaan. Ik heb namens mijn cliënt, meneer Pinas, mij gevoegd in die zaak. Namens meneer Pinas als benadeelde. En op de volgende zitting zal ik dus mijn verzoekschrift indienen bij de kantonrechter. Leter zegt dat bij de zitting op 8 maart de beelden van het incident getoond zullen worden door de digitale recherche. De bedoeling was dat de beelden vandaag reeds gebruikt zouden worden, maar vanwege een probleem bij de recherche is dat niet gebeurd. Pina zegt dat hij tevreden is met het verloop van de eerste behandeling. Op sommige momenten was ik wel zenuwachtig, maar voor de rest. Hier is overigens niet zo'n onbekend terrein, omdat ik er in de afgelopen jaren vaker ben geweest, maar dan in een andere rol als rechtbankverslaggever. Maar wanneer je als getuige voor de rechter moet staan, dan is het wel weer iets anders. Wat ging er je om de verdachten die je zo hebben mishandeld, je telefoon hebben gestolen te zien? Ja. Het is een beetje onbeschrijfelijk, een gevoel dat ik niet kan beschrijven, maar het is een soort vervelend gevoel. Ik heb ze wel vergeven hoor, ik ben niet iemand die harddragend is, maar dat je nu nog hoort dat er wordt verklaard, allerlei verklaringen worden afgelegd die niet op waarheid berusten. Dan denk je bij jezelf, ja, waarvoor is het nog nodig om onwaarheden te vertellen? Het verbaast Pinas dat er nu onwaarheden worden verteld door de verdachten, terwijl er eerder anders is verklaard bij de politie. Leter stelt dat gevangenneming van de verdachten op dit moment niet aan de orde is. Ze zegt dat als dit noodzakelijk is, het zeker zal gebeuren. Inspecteur Kensmeel, operatie Veilig Suriname, wat is dat? Operatie Veilig Suriname is een operatie die op touw is gezet door de centrale overheid. Datgene, ja, dus iets dat leek op een beetje verwatering van het politiewerk, omdat de focus het afgelopen jaar of afgelopen anderhalf jaar, bijkans 2 jaar,
meer gericht was op COVID. Om die focus enigszins te wijzigen en terug te gaan naar onze core business. En dat is zoals vervat in alle wetten van de Republiek Suriname. Het enige is dat er extra mankracht is aangetrokken om de slagkracht van de politie enigszins te vergroten. Er zijn niet genoeg manschappen? Er zijn nooit voldoende manschappen. Er zijn nooit voldoende manschappen om die veiligheid te waarborgen. Wat van belang is, is dat je nou net voldoende zal moeten hebben om toch enigszins die veiligheid te kunnen garanderen. En dat is de achterliggende gedachte voor wat betreft operatie Veilig Suriname. Oké, een van de actiepunten van de operatie is het feesten rond COVID-19. Ze zijn nog steeds verboden, maar er wordt op los gefeest. Zelfs in mijn eigen omgeving, waar er een politiepost in de buurt is, wordt er flink gefeest. En het feest gaat door tot na lockdown. Hoe doet de politie dat? Want er wordt gezegd dat de politie gaat naar de plekken, maar niet optreedt en weer wegrijdt. En zelfs tjoekoes kreeg. Ja, allerlei soort geluiden die worden de wereld ingeholpen. Ik zit niet hier om indien er inderdaad tjoekoes zijn betaald, omdat mensen die zich hebben schuldig gemaakt aan het betalen, maar meer nog de mensen die hebben ontvangen om die te beschermen. Ik zal daar niet aan meewerken. Maar wat ik wel ga doen, is dat ik zal aangeven dat de politie wel degelijk heeft opgetreden. De politie heeft wel degelijk opgetreden. We hebben een heel druk weekend achter de rug, waarbij de politie her en der feesten heeft moeten stoppen. Zelfs dubbele boetes heeft moeten opleggen. Dubbele bestuurlijke boetes heeft moeten opleggen aan organisatoren die ervan uitgingen. De politie is al een keertje geweest, dus de maat tikt de kans om dat wat ze, ja, de maat tikt de kans om na vertrek van de politie gewoon door te gaan. Dan krijg je een tweede boete. Dus ten aanzien van indien bij u in de buurt en een feest is geweest en er niet is opgetreden, is het geen onwil van de politie. U merkt zelf, al bij het begin van mijn relaas, dat we de hulp hebben ingeroepen van andere organisaties, van het Nationaal Leger, de BBS. En dat is om dat wij te min hebben, om dat enigszins op te vangen. Want die reguliere dienstverlening, dat moet doorgaan. Ja, dus als ondersteuning zijn er vrije mannen van de politie en overige toegevoegd. En de politie die heeft het afgelopen weekend in principe, ja, we hebben nooit rust, maar er is een nog groter inbreuk geweest op dat beetje, of dat heel, die kleine momenten waarop we even onze benen zouden kunnen strekken. We hebben dat niet gehad het afgelopen weekend. Oké, en dan is er ook de issue van verkeersveiligheid. We zien heel erge aanrijdingen gebeuren in de laatste periode. De politie wil daar ook preventief optreden. Hoe gaat de politie dat doen? De politie gaat dat doen door verhoogd de surveillance op te voeren. En dat gebeurt de hele dag door. Waren het zo dat, zoals ik eerder aangaf, COVID een belangrijke rol is gaan spelen het afgelopen jaar. En de focus enigszins verlegd was. Andersdenkende, deviant gedragende, zich
een vrije weg mede, een vrije pad mede te hebben, dat de operatie Veilig Suriname daar een, zoveel als mogelijk een halt daaraan probeert toe te brengen. En de surveillance in de ochtend, de middag, maar ook de avonduren op punten waar onze inlichtingendiensten ons hebben aangegeven, hey, besteed extra aandacht eraan, dat de politie zichtbaar aanwezig is in die omgevingen. Ja, de hardrijders, er zijn veel meer verkeerscontroles. Ja, deze week onder andere, er is al een programma in elkaar gezet waarbij de politie op verschillende punten gelijk op hetzelfde tijdstip, ja, verkeerscontroles zal uitvoeren over het hele land, ja, in alle regio's, dat de politie bezig zal zijn. Dus wij vragen van deze kant uit aan de weggebruikers, zeker de automobilisten, bromfietsbestuurders enzovoorts, dat ze zoveel als mogelijk hun bescheiden bij zich hebben. Wie zijn voertuig nog niet ter herkering heeft aangeboden, doe dat alsjeblieft. En laten we bij opvraag door een zo'n politieambtenaar dat we niet onnodig gaan voor confrontaties. Ja, er is zich enige tijd terug een situatie voorgedaan waarbij een burger, een politieman vroeg zich te legitimeren. Ja, ik heb al meerdere malen aangegeven, het zou een simpele opgeven van de naam kunnen zijn door betrokken politieambtenaar. Maar dan wil ik dan gelijk, als u me toestaat, wil ik dan gelijk een aanvulling hierop plegen. Dat de burger er niet van uit moet gaan dat als die politieambtenaar zijn naam, rang en naam niet opgeeft, dat als tegenreactie de stukken ook niet overhandigd worden. Ik belt u bij deze, de politie heeft de bevoegdheid om te vragen naar de stukken en dat die stukken onverwijld ter inzage moeten worden afgestaan. En als die burger een beetje lastig doet, heeft die politieman ook nog de mogelijkheid om betreffend persoon over te brengen naar bureau ter voorgeleiding aan een hulpofficier van justitie, om de identiteit vast te stellen. Wie houdt wie op? Dus vandaar dat ik een stukje flexibiliteit vraag van beide partijen, zowel de politie als de burger. Maak het niet onnodig moeilijker. We willen allemaal veilig wonen, veilig leven. En voldoe aan het verzoek. Voldoe aan de vraag van betrokken politieambtenaar. Dan is er ook nog de kwestie van de diefstallen. Er zijn ontzettend veel diefstallen, inspecteur. Wat doet de politie op dat stuk? Ook op dit stuk? Kijk, wat de politie ter oren komt, zal de politie onderzoeken. De bedoeling is niet dat wij de focus al te zeer verleggen naar alleen die verkeershandhaving of drugsgerelateerde zaken. Ook de inbraken, ze baren ons zorgen. Je kan je huis niet verlaten in de ochtenduren om te gaan werken. Ja, om je krachten te geven zodat het land vooruit kan komen. En dat onverlaten zich die vrijheid aanmeten om jouw woning zonder je toestemming te betreden. Ook wat dat stuk betreft is er een plan dat reeds in uitvoering is, waarbij de politie verhoogd afwisselend de verschillende buurten ingaat. En daar wordt niet zozeer gelet op de frequentie van inbraken. Het is dat de politie gewoon zichtbaar moet zijn
over de wegen van Suriname. We vragen ook, indien er een situatie zijn waar die burger enigszins een beetje onveilig gevoel heeft, deel die informatie. Bel naar 115, bel naar 105. Ja, want 105 is in het leven geroepen, speciaal voor de operatie Veilig Suriname. Bel er naartoe, geef de klacht door, vraag de assistentie. Ja, indien er mensen bij u in de buurt zijn die u normaal niet kent, u ziet vreemde handelingen. Ja, bel door naar de politie. Daarvoor is de afdeling Comment Center er. Om zoveel als mogelijk te managen, om zoveel als mogelijk politieambtenaren te dirigeren naar de plekken waar die hulp hard nodig is. Bel er naartoe, dat is wat ik de burgerij vraag. En dan nog, de operatie Veilig Suriname duurt tot en met maart. Zou het niet voor onbepaalde tijd moeten? Dus is een ratio achter de gedachte van april, de maand april. Kijk, veiligheid behoort tot de core business van de politie. Het bieden van veiligheid. Het lastige van het geheel, ja lastig, nee, laat me een ander woord gebruiken. Het geheel moet je zien in het kader van het ter beschikking stellen van manschappen van andere eenheden aan de politie. Op dat stuk zouden er op hoger niveau afspraken gemaakt moeten worden. En na evaluatie van de operatie Veilig Suriname, dat er bepaald kan worden of we nou doorgaan of als we niet doorgaan. Maar dat die core business van de politie, daar komen we niet aan. Gaat normaal door. Het gaat meer om het ter beschikking hebben van de andere manschappen van de andere diensten. Dank u wel, inspecteur. Met plezier gedaan. De belangrijkste prioriteit van de Surinaamse waterleidingmaatschappij blijft het bieden van schoon drinkwater aan elke Surinamer. Voor de nieuwe directeur van het waterleidingbedrijf, Clifton Linga, is het prioriteit om in 2022 de waterdruk in Paramaribo, Wanica en Para te verhogen. Ook de verbetering van de watervoorziening in Nikeri en het afmaken van een goede waterproductie in Komowijnen staan op schema. In Komowijnen zijn we nagenoeg nog niet klaar. Er zijn een aantal gebieden die nog van water moeten worden voorzien, dus we gaan, dat is al alles in kaart gebracht, dus we gaan ons klaarmaken om die mensen te voorzien van water. Je hebt nog ook gebieden als Apura, waar we heel binnenkort de registratie gaan doen, dat de mensen daar gaan betalen voor dat water. Er komt misschien een programma ook daarvoor, waar we bezig zijn te praten met de verschillende actoren al voor ons. We starten daarmee. De plaatsen als Redidoti, Kassipora, die mensen moeten voorzien worden van water. Ik heb ook op mijn lijst Kabenda Dorp. De mensen klagen al de hele tijd dat ze geen water krijgen. Ze worden voorzien van water met een waterdruk. Dat we die mensen van water voorzien. Een heet hangijzer is de verhoging van de tarieven. Linga geeft een voorbeeld van hoe ver onder de kostprijs de tarieven van de SWM zitten op dit moment. Voor 1 kub 2 SRD zoveel betaald. En iemand die 1 persoon gebruikt bijvoorbeeld 6 kub per maand, dat is 600 liter in vergelijking met een bottel water, want ons water is ook drinkwater vergeleken met bottel water, dan neem je gewoon simpel een jug van. Een jug van 18,6 liter. Dat kost bij de winkel, ik denk, de laatste prijs die ik had gezien was 60 SRD. En als je dat vergelijkt, hoeveel van die jug je eruit moet halen, dan kost die 6 kub, als je het gewoon zou verkopen in jug, zou het water, zou waterleiding 19.000 SRD verdienen, minimaal.
Maar die 6 kuub verkoop je 6 maal, als ik moet afronden, 6 maal 3. Is 18 SRD. Is 18 SRD. En het is een noodzaak dat wij ook moeten participeren op de commerciële markt. Het plan is om bepaalde afdelingen van de SWM te commercialiseren. Als voorbeeld noemt Linga het laboratorium en de afdeling keuringscontrole. Directeur Clifton Linga heeft als persoonlijk streven om binnen 5 jaar geheel Kommerwijnen en Nikeri te hebben voorzien van water. En ook enkele gebieden in het binnenland, met name Brokopondo. De bouw van de brug over de Corentijnrivier kan dit jaar van start gaan, als de voorbereiding goed verloopt. Dit zegt minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken. De bewindsman stelt dat de voorbereiding heel veel werk vergt. Met betrekking tot de bouw van de Corentijnbrug kan ik helaas informeren dat wij als ministerie de aanbieding hebben ontvangen van de consortium die het onderzoek en de voorontwerpen willen gaan maken. Op dit moment wachten we ook op overeenstemmen met onze Guyanese ministerie van Public Works, openbare werken, zodat we het finale advies kunnen sturen naar de presidenten en een besluit genomen kan worden. Dan staat de fase van, wat ik zei, het vooronderzoek, het grondonderzoek met de voorontwerpen en dan gaan we in de fase van de bouw. Soortgelijke procedure voor jullie informatie is ook bij de bouw van de Suriname Rivierbrug. We hebben een aantal geïnteresseerde bedrijven. Op dit moment is ons finale advies ons pre-advies geformuleerd en we sturen dat naar de regering. Als de regering ons groen licht geeft deze komende dagen, dan zullen wij de procedure opstarten om ook te starten met die voorbereiding. Noor Mohammed zegt dat het ministerie onlangs ook een aanvraag heeft gehad om de voorbereiding op te starten voor de bouw van een brug over de Marowijnenrivier. Er zal een voorstel gedaan worden aan de Franse overheid om een soortgelijke procedure als bij de bouw van de brug over de Corentijnrivier te hanteren. Dus we zullen blij zijn als we ook die brug binnenkort kunnen oppakken. Kunnen we stellen dat de brug over de Corentijnrivier een kickstart krijgt in 2022? Laat me even goed nagaan. We zitten in 2022. De studies zitten zo 6 maanden. Je zou kunnen zeggen dat de zware kick-off nog in eind 2021 kan. Theoretisch moet je nemen 6 maanden studie. 3 maanden weer preselectie voor de echte bouw. Dat is je om 9 maanden. En dan misschien wat maanden voor evaluatie. Dus het kan, maar ik zou liever voorzichtiger zijn 2023, begin 2023. Want dan praat je echt over de fysieke bouw en dat moet je heel kritisch doen. Je moet weten dat we de zwaarste eisen hebben gesteld voor de bouw van de brug over de Corentijnrivier en de Suriname Rivier. Daarmee wil ik zeggen dat dit niet is een brug bouwen alleen. Noor Mohammed zegt dat het niet alleen gaat om de bouw van een brug, maar dat ook een methode van inkomsten bekeken moet worden. De haalbaarheid van de bouw van de brug moet uitgestippeld en daarna geïmplementeerd worden, zegt de minister. De prognose van gezondheidsminister Umar Ramadien is uitgekomen. De Omicron-variant van het gevreesde COVID-19-virus is in Suriname vastgesteld. De minister had eerder aangegeven dat er sterke indicaties waren dat de Omicron-variant al in Suriname was. Wat er bovenaan is gekomen is die Omicron, waarbij in de hele wereld Omicron al in meer dan 90 landen is opgedoken. Op de wijze zoals die besmetting nu plaatsvindt en
de manier hoe we zien in stijgingen, heel abrupt en heel hoge stijgingen, dan is de indicatie en het vermoeden wel aanwezig dat we te maken hebben met de Omicron-golf. Dus het is natuurlijk een vervelende situatie, omdat elke besmetting natuurlijk weer kan leiden tot meer besmettingen. En nu is onze R 8 punt zoveel. Dat betekent dat 10 personen in staat zijn om 80 besmettingen te creëren. Dus we moeten daar goed op rekenen. Wat ik wil aangeven hier, advies is, als je positief bent, of je hebt, laten we zeggen, als je klachten hebt, moet je je testen. Als je positief getest bent, dan moet je je gelijk isoleren. Want elke besmetting, of elke besmette persoon kan weer zoveel andere besmetten. Ramadine voorspelde dat er een Omicron-golf zou komen die razendsnel zou toeslaan vanwege de onverantwoordelijke houding van delen van de samenleving. De resultaten van de laatste samples die voor analyse naar Nederland waren gestuurd zijn inmiddels binnen en daarmee is bevestigd dat de Omicron-variant in Suriname is. Het Nederlandse laboratorium van de Erasmus Universiteit in Rotterdam helpt Suriname kosteloos om onderzoek te doen naar nieuwe varianten van het COVID-19-virus. Het COVID-dashboard geeft aan dat gisteren 1009 personen positief zijn getest. De politie zal in de komende maanden veel zichtbaarder zijn in het verkeer. Inspecteur van politie Milton Kensmul doet een beroep op weggebruikers niet onnodig confrontaties op te zoeken met de politie. De inspecteur verwijst hierbij onder andere naar een geval dat zich enige tijd geleden heeft voorgedaan, waarbij een burger erop stond eerst een identificatie te zien van de politie alvorens zijn auto bescheiden af te staan. Ik heb al meerdere malen aangegeven, het zou een simpele opgeven van de naam kunnen zijn door betrokken politieambtenaar. Maar dan wil ik dan gelijk, als u me toestaat, wil ik dan gelijk een aanvulling hierop plegen. Dat de burger er niet van uit moet gaan dat als die politieambtenaar zijn naam, rang en naam niet opgeeft, dat als tegenreactie de stukken ook niet overhandigd worden. Ik belt u bij deze, de politie, de bevoegdheid om te vragen naar de stukken en dat die stukken onverwijld ter inzage moeten worden afgestaan. En als die burger een beetje lastig doet, heeft die politie maar ook nog de mogelijkheid om betreffend persoon over te brengen naar bureau ter voorgeleiding aan een hulpofficier van justitie om de identiteit vast te stellen. Wie houdt wie op? Dus vandaar dat ik een stukje flexibiliteit vraag van beide partijen. Zowel de politie als de burger. Maak het niet onnodig moeilijker. Kensmul benadrukt dat het geenszins de bedoeling is de focus alleen te leggen op de verkeershandhaving en drugsgerelateerde zaken. Ook de vele inbraken en diefstallen baren de politie zorgen. Je kan je huis niet verlaten in de ochtenduren om te gaan werken. Ja, om je krachten te geven zodat het land vooruit kan komen. En dat onverlaten zich die vrijheid aanmeten om jouw woning zonder je toestemming te betreden. Ook wat dat stuk betreft is er een plan dat reeds in uitvoering is, waarbij de politie verhoogd afwisselend de verschillende buurten ingaat. En daar wordt niet zozeer gelet op de frequentie van inbraken. Het is dat de politie gewoon zichtbaar moet zijn over de wegen van Suriname. We vragen ook, indien er situaties zijn waar die burger enigszins een beetje onveilig gevoel heeft, deel die informatie.
Voor het doorgeven van klachten of het vragen van assistentie kan de burger bellen naar de nummers 105 en 115. Het volledige gesprek met inspecteur Milton Kensmil over de operatie Veilig Suriname kunt u zien op ons YouTube-kanaal ATV Suriname.